belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao kent aan het begin van 2022 een flinke stijging van het aantal coronabesmettingen. En dat heeft gevolgen voor het aantal ziekmeldingen, zo meldt de krant. Het aantal mensen dat zich ziek meldt bij de SVB vanwege corona is enorm gestegen. En dat heeft nadelige gevolgen voor de Sociale Verzekeringsbank. De krant zegt in de gaten te zullen houden wat de gevolgen zijn voor de SVB, maar benadrukt dat een groot aantal mensen dat ziek thuis zit slecht is voor de economie. Curaçao kende zondag meer dan 4000 mensen die zijn besmet met het coronavirus. Op 29 december waren dat er nog ruim 2000. Er liggen momenteel in het ziekenhuis 17 mensen met corona. 8 daarvan liggen op de intensive care. Er zijn in de afgelopen dagen meer dan 10.000 testen gedaan. Het aantal mensen dat is overleden als gevolg van een coronabesmetting is sinds maart 2020 gestegen naar 189. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento que você comini abo. Onder voorwaarden zullen zelftesten op corona nu ook op Curaçao geïmporteerd mogen worden en verkocht bij apotheken. Dat is mogelijk op basis van een ministeriële beschikking die op 31 december getekend is door minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga. Op die manier worden resultaten van zelftesten erkend op Curaçao. Minister-president Gilmar Pisas heeft gisteren tijdens een nationale rede teruggekeken op 2021. Het was een jaar dat veel teleurstellingen heeft gebracht, aldus Pisas. Hij zegt te hopen dat 2022 een positief jaar wordt voor Curaçao, waarin we samenwerken aan een verbetering van ons land en op die manier zorgen dat 2022 het jaar van Curaçao wordt, aldus minister-president Pisas. Een onaanvaardbare en ontoelaatbare situatie, zo noemt de politie de situatie op straat aan het eind van 2021. Er waren veel mensen op straat en in de omgeving van Mahai, Santa Rosa en Salinha werd er veel gefieverd. De politie moest vaak ingrijpen en heeft verschillende wegen moeten afzetten. De politie noemt het gedrag van de mensen die aan het fieveren waren, maar ook van een deel van het publiek onaanvaardbaar. Tijdens het afsteken van het vuurwerk op Curaçao is een 14-jarige jongen gewond geraakt aan zijn handen. Voor de rest is er bij het ziekenhuis niemand binnengebracht met verwondingen door vuurwerk. Het aantal verkeersongelukken op Curaçao tijdens de feestdagen was hoog,
En tussen 24 december en 1 januari zijn er 22 personen met verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. Uiteindelijk moesten 15 mensen in het ziekenhuis blijven. Het gaat om mensen in de leeftijd tussen 20 en 69 jaar. Een enorme ramp, zo noemt het bestuur van voetbalvereniging RKSV Scherpenheuvel de vernielingen die zijn aangericht in het clubhuis. Het heeft afgelopen weekend plaatsgevonden. Zondagochtend werden de vernielingen ontdekt. Er zijn onder meer wc's, douches, vriezers en een televisie kapot gemaakt. En ook 15 lichten die worden gebruikt om 's avonds te voetballen. Er is ook heel veel materiaal meegenomen. Het is nog onbekend wie verantwoordelijk is voor de vernielingen en de diefstal. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.